Aanstaande zondag is de coiffure award. Ik ben dus nu onderweg naar mijn kapper. Carls & Culture, die mij al jarenlang mijn haar doen. En met haar ga ik samen met Angelica, die mij altijd knipt en verft en zo, ga ik samen zondag naar de coiffure awards. Maar dat betekent dat we even naar het kleurtje moeten kijken en zo. En ik ben natuurlijk een beetje aan het laten groeien wat we daarvan gaan maken. Zodat ik zondag over die rode loper kan met goed haar. Want het is tenslotte de coiffure award. Ik ben onderweg naar mijn kapster die me al jarenlang mooi maakt. Want aanstaande zondag gaan wij samen naar de coiffure award. En dat moet natuurlijk wel een beetje shinen, hè? Hallo! Hey, hoor. Angelica. Hallo! Mijn steun en toevelaar. Hoe is het? Goed! Jouw haar is ook lang. Goed, hè? Jij ook te lang haar. Ik ga ook te lang haar. Zo, haartje zit weer goed. Zit zeker weer goed. Lekker. Super. Kleurtje weer. Lekker fluffy. Het is vrijdagochtend, dus ik kom net thuis van hot yoga en er komt ineens een heel leuk pakketje aan. Zal ik even laten zien. Nee. Voor Bobby Lee. Nee. Voor jou, ja. En hij heeft ook al aan, namelijk, kijk, ik krijg gewoon een heel pakketje met hele leuke kinderkleding opgestuurd. Oh. Ik wou het toch even laten zien, want we voelen ons gewend. Heel leuk shirtje. Superleuke shortjes. Deze past bij dat dingetje wat je aan hebt. Nee. Leuk, hè? Ja. En een heel leuk vest. Hoe geinig is dat? Dus dat wil ik even met jullie delen. Nou, we zijn klaar voor de coiffure award. Helemaal. Zit mijn haar goed of zit mijn haar goed? Je haar zit heel mooi. Angelica heeft mijn haar gesteld. Making of hebben jullie gemist. Want we hadden zoveel haast en druk en weet ik veel dat we dat helemaal vergeten zijn. Helaas. Maar het resultaat is toch veel belangrijker. Vind ik ook. Je ziet dus, er prachtig uit. Op naar de rode loper. Op naar de rode loper. Nou, schat. Daar zijn we dan. Ik hoor de muziek al. Het lijkt wel of het een of andere dancefeest is. Party, party, de coiffure awards, toch? Het is toch niet, hoe heet het ook alweer? Hupplepup white. Sensation. Sensation. Nee. Kijk, ik wil zien dat we naar een kappersding gaan. Wat een mooi haar. Sorry hoor. Even vastleggen. Geweldig haar, draaisel. Wauw. Fantastisch. Mooi hoor. Dankjewel. Ja, jullie ook hoor, maar dit, ja, daar kan niemand tegenop natuurlijk. Zo, ja, moest ik even. Kan ik al zo jaloers op zijn? Sommigen hebben echt heel gaaf haar. Helaas. Hey, ik niet. Ik zie een file bij de rode loper. Ja. Ik was even afgeleid. Oh my god, ja, dat is altijd. Ja. My goodness. Halleluja. Ik heb helemaal niet het gevoel dat ik naar de coiffure award ga. Ik heb het gevoel dat ik neem van een wild feest. We gaan naar een wild feest. We moeten alleen straks heel braaf zitten, denk ik even. Oh ja, nou, maar heel even. Nog zie ik mensen hier salto's doen en zo. Dus, dit leg ik even vast. We worden hier aangevallen. Nou, we zijn nu door de fotograaf. Zijn we al plaats genomen. Nu gaat de show nieuws. Zo, we worden nu meegenomen. We gaan langs de rij. Kijk even hoe het doet. Ik ben niet bij horen met die wind, maar we gaan langs de rij. Gaan we deze leuke man. Gaan wij mee naar binnen. Kijk, heeft iemand gedacht, zeg hoor. Thank you.
Next Hair Hiking Awards. Hey Tanya. Hallo. Ja, zeker. Hallo. Ja, dag dames. Hi, het ziet er prachtig uit. Dank je, insgelijks. We kennen elkaar nog uit Eindhoven. Toen zaten we gewoon helemaal met doorhaar aan een bar. Ja, ja, ja. We zijn er wel op vooruit gegaan. Ja, en ik heb een hele goede kapster bij mijn Castle Culture. Woe! Ja, je mag graag via Gordie mijn haar gedaan. Kom wel af, want jij bent ook aan het vloggen. Dat is wel leuk om te zeggen, want dat zijn hele leuke vlogs. Doe je dan altijd wel iets van je haar of soms ook helemaal niet? Nee, soms ook helemaal. Nou, dan heb je gekeken. Als je het zelf gezien hebt, dan weet je dat ik heel vaak ook helemaal niks aan mijn haar doe. Nee, ja, gewoon zoals het in het echt leven is. Is natuurlijk gewoon jij natuurlijk. De uiteindelijke favoriet van de Nederlandse consument is niemand minder dan Henry Gijzen van de Knip en Henry van de Kleur. Heel Brabant heeft jou gestemd, dat weten we zeker. Heel Brabant. Heel Brabant. Ja. Ik wil ook even via de livestream. Hallo! Hij was heel blij. Ik denk dadelijk slaat hij nog van enthousiasme en je hoort echt mijn kop aan. Nee, dat gebeurt gelukkig. Hij heeft het verdiend. Ik ga dat beginnen. Ja. Het was heel gezellig. We hebben het weer gehad. We hebben het weer gehad. Het was helemaal goed, hè? Ja, die was wel goed, ja. Ja, dat was verdorie. Fijn in de voetjes van dansen. Nou. Op Wiesbaden, hè? Yes. Ik ga vlug.